Ja, ga ik het toch een keer hebben over de toestanden van de hormoonhuishouding. Heel leuk ouder worden. Net zoals mondje daar, die hier ligt. Maar ouder worden voor vrouwen, dat is niet zo makkelijk. En ja, heel velen delen het niet. Ik doe het ook maar een beetje stoer en lachen erover, maar het is echt. Hormonen gieren door je lijf. Eén moment sta je te stampvoeten en te stomen en te stieren. Ik ben een stier. En het volgende moment sta je te huilen. Het doet mij een beetje denken aan zwanger zijn. Maar dan de zwanger zijn van je eigen probleem. Oh. Ja, dan merk ik ook dat ook op mijn telefoon en computer van alles binnenkomt van boodschappen, berichten. Gewoon zo dat fucking ding, dat weet gewoon precies. Als je een keer gegoogeld hebt waar je mee bezig bent, krijg je er 1001 vragen over. En ook ik heb last van de overgang en de hormonen. En ik probeer heel gezond bezig te zijn, zoveel mogelijk te vergeten. Maar af en toe word je zwetend wakker, slapeloze nachten. En dan sta ik hier in mijn keuken weer mijn goedje appelazijn te nemen. Is goed voor de lijn een beetje zuren maken. Of ik drink ook die aloe vera. Komt trouwens allemaal van Holland & Barrett, zie ik staan. En sinds jaren gebruik ik ook al Greens for Life. Groen, ik heb wat groen. Die dus. Alleen groene vingers van het huishouden. En dan denk ik, oh mijn hemel, ook zo'n leeftijd dat. Familie, vrienden, je kinderen, je huishouden, je boodschappen, je rotzooi, het huis schoonhouden, de tuin, vakanties, mijn moedertje en kinderen. En ik heb nog een tiener in huis en elke 14 dagen. Twee tieners. Oh, en af en toe denk ik, ik kan niet meer. Maar goed, kan niet bestaat niet. Zo ben ik ook niet opgevoed. Ik ben opgevoed met altijd doorgaan en volhouden. Ja, en gezond bezig zijn. Ik had net mijn vriendinnetje aan de telefoon en ik ben iemand die niet sport. Ik probeer iedere keer naar de sportschool te gaan. Dat beloof ik mezelf ook steeds. En het komt er niet van. Ik ben dus gewoon niet zo van veel mensen om me heen. Ik ben eigenlijk een gigantische huismus. Wat velen niet zouden denken, maar is wel zo. En ik wandel wel heel veel. Dat doe ik ook liefst op Ibiza, lekker aan het strand. Of hier thuis in de bossen. En als ik het niet kan, zoals net als ik mijn vriendje aan de telefoon, dan ga ik silly walking doen. Ja, moet je dat eens een keer zien? Ga ik om een kookeiland heen. En dan ga ik dus langzaam door mijn benen. Hoor je mijn knieën kraken? En dan loop ik zo een poosje, gewoon een poosje. Als je het iedere keer gewoon 5 minuutjes doet, elke dag en het liefst meerdere keren. Nou, dat voel je wel aan je bovenbenen en je billen. Het doet wel wat met je. Zie je een beetje hoe silly ik het doe? Silly walking. En oh ja, kijk, kom ik er toch voorbij? Bananen eten. Het liefste wat ouderen, die zijn beter. Gemberthee, ook. Probeer wel heel gezond bezig te zijn. Veel water te drinken. En dit soort gekke movements. Ja. Hier heb je Sophie in vol ornaat. En nu een beetje kaal. Ik kom eigenlijk net uit bed. Net omgekleed. Het is mooi weer. Maar goed, ik had het over de hormoonhuishouding. Ik word helemaal tureluus voor mezelf. Ja, en als je dan wat ouder wordt en alles schiet door je lijf, begrijpen mensen niet, je partner begrijp je niet, je kinderen begrijp je helemaal niet. Ik denk dat ze me alle drie niet begrijpen. Maar ja, logisch, ik begrijp mezelf niet eens. Oh, waar leidt dit toe? Tot niks. Maar goed, ik wil ook meegeven dat je wordt helemaal gek gemaakt in de media over
je moet daarop letten en daarop letten en zus en zo. Maar ik denk dat ieder mens uniek is. Ik ga nog even door met dat gekke lopen. Dan heb ik tenminste het idee dat ik wat nuttigs aan het doen ben. En dat je gewoon zelf moet weten hoe je je leven leidt. En wat ik al zeg. Luister naar je eigen lichaam. En geef toe aan de vermoeidheid als dat lukt. Ik ga ook gewoon hier de dingen wat anders aanpakken. Niets is belangrijk dan alleen jezelf en de mensen waar je van houdt. En waar je je best voor doet. Nou, ik hou heel veel van mijn kinderen en van mijn moedertje. Ja, en van vrienden. De laatste tijd krijg ik heel fijne vrienden om me heen. Misschien trek je dat dan ook wel aan als je zelf ook anders in je vel zit. Anders aan het leven of tegen het leven aankijkt. Maar wat ik zeg, slapeloze nacht heb ik ook gehad. Moeilijk slapen, piekeren, zweten. Niet weten wat je wil met de rest van je leven. En mannen worden allemaal charmanter naarmate ze ouder worden. En wij vrouwen moeten er heel hard aan werken om een beetje leuk te blijven. Maar humor houdt je op de been. Humor en gezond leven. Nou, wat ik al zei, ik drink sloten thee. En dan die Greens for Life. En appelsier of appelazijn 's morgens. En voor de rest bewegen. Gewoon bewegen. Veel bezig zijn. En deze mooie tijd hier in Nederland. Oeh, daar hou ik van. Dus, ik kom er nog wel eens een keer op terug op die hormonale toestand. Iets uitgebreider. Oké. Okay.